Kom je uit Heerenveen of zijn jullie Feyenoord supporters? Ja, ik kom uit Heerenveen. Ja, dat geloof ik niet. Zeg eens Boetebree en Green Cheese. Burgemeester Van der Zwan, hoe gaat het ontnota? Het gaat tot nu toe prima. De politie pakt het ordentelijk aan. Mensen reageren over het algemeen erg rustig. Hoeveel mensen binnen nou al aanhouden dit keer onterug te winnen van Feyenoord? Nou, er zijn een aantal mensen hier aangehouden. Precieze aantallen weet ik niet. Die zullen ook later wel door de politie gegeven worden. Maar ik heb begrepen dat een aantal mensen teruggestuurd zijn. Ben je rek supporters die zeggen, ik vind het belachelijk. Ik vind het oedreun. Er gebeurt helemaal niks. Wat zei je erop? Nee, het heeft ook een hele goede preventieve werking. Maar de berichten die ik kreeg over onverlaten die hier echt zonder kaartje massaal naartoe zouden komen. Daartussen ook mensen die echt rotzooi wilden trappen. Ja, die weren we op deze manier. Denk je dat dit al een afschrikwekkende werking hoorn heeft op dit moment? Dat je zorgt dat er maar een peert waarom gestuurd wordt? Nou, de ervaring leert dat dit soort maatregelen toch heel erg preventief werken. En voor zover we nu kunnen overzien, het is nog niet afgelopen, is dat nu weer het geval geweest. Nou, jullie zijn net aangehouden. Vind je het, kan je er begrip voor opbrengen? Ja, het is nodig hè. Het is nodig denk ik. Want ja, als je ziet wat er gisteravond gebeurd is in Leeuwarden daar, dus ja, dan snap dat wel. Ja, er waren rellen, Ja. ook van Feyenoord supporters. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, dat vind ik zinloos. Dat is zonde. Kijk, dan ga je dit krijgen hè. Dat je niet meer op eigen vervoer naar een wedstrijd kan. Dat is zo zonde.